Een kikkert voor de blomkes. Het is mooi waar. Cornelia, Romke en Tomke winnen in de tuin. Jongen, jongen, wat is het kaas weer heeg. Ze rent achter de machine door het gasveld. Hap, hap, hap tot de machine. Het gas wordt heel kwad. Wat zullen we eens doen, Romke? Waf, waf, ik weet al wat, Tomke. Zullen we plomkes uit de tuin halen van Cornelia? Oh ja, ja. Dan kan Cornelia ze mooi in een vaas zetten. Ja! Waf, waf. Tomke en Romke rennen de tuin verder in. Op het paadje staan potten met blom. De blom ziet er net fleurig uit. Ze hing je slap bij de potdel. Ah, Tomke. De plomkes zijn al je ziek. Ze hingen zo raar. Ah, Wat we nou doen? ik roep Cornelia wel eventjes. Cornelia! Cornelia, kom gauw! De blomkes gaan het neer. Huh? Cornelia zet de meermachine stil en draaft naar Romke en Tomke. Ze shot naar de blom. Oh, nou, dat had de zinnen dien. De blomkes gaan net deer, ja. Ze had warm en ze had dorst. Maar je wijze wetter niet aan, Cornelia. Maar de grutte griene jetter, dat kennen we best. Oh, nou, doe dat maar. De jitter staat op het terras. Er zit nog wel wat water in. Het water mooi in de pot niet, hè? En de blom net te volle water, ja. Nee, Cornelia gaat verder met meen. Tomke en Romke rennen naar het terras. De grutte jitter stiet bij een bultje stien in een hoekertje in het houten tuinsket. ja, daar zit de jetter al. Zou er echt wel wetter in zitten? Wacht je maar, ik zie wel eventjes. Romke gaat op het achterste poortje staan. Boven in de jitter zit een grut gat. Jost al wat, Romke? Ja, Zit er wel wetter in? eventjes mijn snuit in het gat steken, Tomke. Ja, er zit water in. Ah, mooi. Nou, dan kunnen we gauw de blomkes drinken, Jan. Tomke tilt de jitter op. Oh, Ze rennen naar een pot met een reerde blom. Tomke begint te jitten. Er komt haast geen water in, Tomke. Dan moest je het een scheef houden. ja, dat toch ik al. Wat? Dan komt er helemaal geen wetter meer uit. Er moet meer wetter in, Romke. Raar. Ze rennen naar de kraan en laten water in de jitter streamen. Dan rennen ze weer om naar de plant. Wow. Zo. Lekker drinken, Blomke. Wij hebben wetter genoeg. Ja. Tomke houdt de jitter scheef. Maar wat is dat nou? Drip, drip, drip. Er komt haast geen wetter uit de jitter. En dan komen er heel geen dripjes meer. Wat een rare bloemenjetter, Tomke. Het water zit erin, maar het wil er net uit. Nee, het wil net eruit gat. Misschien zit er wat voor. De blomkes of zo. Romke loert in de jitter. Ineen begint het wetter te bewegen. Hij schrikt. Er zit wat in het water, Tomke. Zit er wat in het wetter? Wat dan? Dat weet ik net. Het had een grien kopje en 2 ogen. En het beweegt. Hé, echt weer? Nou, dat leeuw ik net. Nou, je zelfs maar. Het is echt weer. Er zit wat in die jitter. Tomke gaat op een knibbels lezen en shot terug het gat in de jitter. Ploep. Waak. Een green bist springt omheen en ploft waarom het wetter in. Een kikkert. Een kikkert. Waak. Er zit een kikkert in de jitter. Ha! Ga stou soms van het gat zitten, kikkert. Tomke en Romke, wat zit je daar te loeren in die jitter? Hij hem de blom al wetter, jong. Ja,
er zit een kikkerd van het gat. En het wetter wil er zo net uit. Ja, en kijk het. Hij heeft altijd omheeg. Och, heden. Nou, hoe komt zo'n best nou in mijn blommenjetter? Oh, ik weet het al. Hij is vast van een stin in een jetter wipt. Nou, ik vind het maar een domme kikkerd. Hij denkt zeker dat dit een sleet is of een fever. Ja, Nou, kom maar, kikkerd. Wij zullen die gouden zwemmen laten in de sleet. Bij de oren, kikkerds. Wij kennen zo de blomkes geen wetter aan, hè, Tomke? nee, de blomkes fine wetter, maar kikkert net lekker. Maar ik de jetter naar de sleet brengen? Ja, goed. Dat mij wel van Cornelia. Bij de sleet helpt ze voorzichtig het besje uit de jitterwaai. Maar één grote sprong verdwijnt de kikker in de sleet. Dag, kikkert. Dag. En net weer in de jetter springen, hè? Zullen wij nou de blomkes maar wetter, Jan? Oh, dat lijkt mij een koert plof van Romke. Ja, Alle bloemen krijgen wetter sa. van Romke en Tomke. En na een skofke steen ze weer mooi riocht op. Ja! De oren moa's sjoggen Romke en Tomke stiekem in de jitter op het terras. Maar de kikkert zit er net meer in. Nee. Gelukkig maar. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.